vol doppen zijn ja, daar lopen door de stuk. Daarvoor werd langs het troe gegooid, mijn burg, mijn steen, mijn truts. De vieze denen maken langs de muils van Granadie. Ik denk, is dit een steenboer, ik geen woon, terwijl ik mijn slacht het toe. Landschapsfotograaf Wilco van der Laan heeft onlangs een protestlied geschreven met de titel Slochter Vrijstaat. Hij vertelt ons waarom hij begon met het schrijven van dit lied. Ik zag eigenlijk hoe het dorp eraan toe was, hoe verloederd het was. En omdat ik daar best wel vaker door langs kom, door het centrum, zag ik steeds meer dingen verloederen. En hekken om boerderijen, verzakte boerderijen, het haventerrein wat aan het lot lijkt te zijn overgelaten. En dat irriteerde of dat ergerde mij eigenlijk steeds meer. Ik dacht van nou, ik ga eerst er een gedicht over schrijven. Dus ik heb eerst een gedicht erover geschreven. Hart van Slochteren. En toen dacht ik van nou, misschien kan ik er ook wel een melodie op schrijven. Nou, toen ben ik bezig gegaan. En dat is eigenlijk het lied geworden zoals het nu is. Slochter Vrijstaat. Mijn lijf en lauw en mijn luie bos. O hart van Slochter, mijn jude klas. Mijn lijf en lauw. De Baggerputten is eigenlijk van oudsher al een vrij oud natuurgebied in Slochteren. Waar mensen uit Slochteren heel vaak komen wandelen. Dus voor heel veel Slochternaren is dit eigenlijk een beetje een soort van ruststation. Ik zeg een laat zo rijk worden, ja schat, rijk worden van het gas. Ik ben er met ogen open. Waarbij je heel veel plekken van Slochteren kunt zien. Hè? Achter ons had ik al even, zo net even gezegd, het Lutje Bosje. Hè? Eigenlijk de oude oprijlaan van de Vrijlimaborg. En de Boslaan, zoals het hier wordt genoemd. Nou, die komt hier samen met de Noorderweg. En dan heb je hier Spoordok, dat is eigenlijk de brug. Wat ik ook in mijn lied beschrijf. En aan de overkant, recht, daar evenwijdig aan, de Vrijlimaborg. Mijn burg, mijn steen, mijn trots. Ik ben echt trots op het dorp. Ik ben echt trots op Groningen, ik ben trots op de cultuur. Ik ben trots op de hoe we met elkaar omgaan. Waar ik niet trots op ben, is dat wij soms zo gelaten kunnen zijn, zo stil. En dat we wat meer trots mogen zijn op ons dorp. En dat we daarvoor voor in het geweer een beetje soms meer mee komen. Voetdok en Baggerputten, Westerbloes, familie Hoorn. Snek, boog de juffer, drijf, beeld van Catalon. Ik zeg een laat zo rijk worden, ja schat, rijk worden van het gas. Ik ben er met ogen open in trap, nou schiet op en gewoon zo raar. Oh, mijn lijf en lauw, en mijn luie bos. O hart van Slochter, ben je de klas. Oh, mijn lijf en lauw, en mijn luie bos. Ja, ik hoop dat ik in mijn lied ook een beetje dat heb kunnen beschrijven van wat zijn nou eigenlijk de mooie en de positieve punten van het dorp, van Slochteren. Om juist ook te laten zien van wat er dus eigenlijk niet goed is gegaan. Wat is er dan niet goed gegaan? Nou ja, kijk, de mensen hier van het dorp en wij hebben eigenlijk altijd wel het gevoel gehad dat de gaswinning voor heel Nederland wel heel, heel, heel erg veel heeft opgeleverd. Alleen niet per definitie altijd voor het dorp zelf en voor de regio. Hè? Niet voor niets zijn we hier natuurlijk krimpregio. Nu ook nog de gemeente uit Slochteren is verdwenen naar een wat grotere plek. Ja, heb je eigenlijk het gevoel dat dat ook gewoon in de geschiedenis wordt doorgezet. Hè? Dat eigenlijk alles verdwijnt uit de dorpen en uit de regio en uit de omgeving. En dat daarmee ook eigenlijk de reuring in de economie en de sociale cohesie verdwijnt. In het refrein van zijn lied zingt Wilco over het hart van Slochteren dat de klos is geworden. Dat is een vraag, hè? Ben je de klos? De klos van wat? Meerdere opzichten. Hè? Het vertrek van de gemeente, de handen af van de dorpen. Het verloederen van erfgoed. Niet alleen in Slochteren, maar ook andere dorpen in de regio. Dat kan het zijn, een gaswinning. Het geld komt terecht in de zakken van andere instanties. Maar komt het ook weer terug in de regio? Komt het ook weer terug in een dorp?
zachte veendrop stopt in het moeras. Vlak die dubbel zal aan vlug van het gaas. Wie maalt met elkaar aan de proef? Hier in Slochten, Slochten vrij stoot. Ja, wat doet dit met je als je hier dan naar kijkt? Hier word ik gewoon wel verdrietig van. Kijk nou. En het staat helemaal al jaren staat het zo in de stutten. Het is op een gegeven moment door Staatsbosbeheer volgens mij gekocht. Maar als dit zo langer zo blijft. Misschien wordt het dan zelfs wel onbewoonbaar. Dat moet ook zeker trots zijn in op je oude boerderijen. Dat is een soort trots van het dorp. En dat heeft blijkbaar heeft het gevoel dat het geen voorrang heeft. Hier word ik eigenlijk wel somber van als ik dit zie. De Driesprong, ook een bekende locatie. Wat heb je hierover gezongen in je lied? Driesprong, Hoge Hoes, Driesprong, Snackwalk de Juffer, Driesprong, Beeld van Catalon, dat staat hierachter. Maar Driesprong was ook altijd een liefde gebouw eigenlijk bij de Slochternaren. Het gebouw hoort ook gewoon eigenlijk bij Slochteren, evenals het Hoge Hoes. En de boerderij die we net zagen bij het Erfgoedplein. Het zijn gebouwen die eigenlijk horen bij de historie van Slochteren. En eigenlijk ook voor alle Slochternaren moeten zijn. En dus ook toegankelijk. En ik hoop dat in de toekomst ook we met z'n allen aan de proort gewoon. Hè, want dat vertel ik ook in het lied. Van we moeten met elkaar aan de proort. In Slochten vrijstoort. Ik hoop dat we met z'n allen weer met elkaar kunnen praten. Het is soms moeilijk voor mensen hier in het dorp om een mening te geven over zaken. En ik vind dat we best wel eens met elkaar daar wat openheid over mogen geven naar elkaar toe. En dat we met z'n allen praten in plaats van over elkaar. Volgende stap, nog een lied? Ja, nou ja, het volgende lied zou ik misschien wel willen wijden aan deze meneer. Cornelius Terlaan, een beroemde Groninger eigenlijk, door heel Groningen bekend. Heeft boeken geschreven, Groningen Grunnige Woordenbouw heeft hij geschreven. En hij groot organisator. Hij heeft genoeg dingen gedaan voor het dorp waar je nog een heel lied over zou kunnen schrijven. Alles om eigenlijk toch wel het mooie van het dorp te kunnen bezingen. Want uiteindelijk zijn er meer positieve dingen te noemen over Slochteren dan negatieve. Want het is gewoon een doldersdorp. Een toepasselijke naam, volharding. En dat is eigenlijk ook wat ik een beetje tegen de Slochternaren wil zeggen. Van, volhard en kom op voor je dorp. Spreek je uit. Kom gezellig. Participeer, laten we zo zeggen. Dus doe mee met dingen, met activiteiten. Dat we er samen weer iets moois van maken. Maar spreek je ook gewoon vooral uit. Hè? Die naam volharding. De foto's komen een aantal keren voorbij, ook in het lied. En dat is eigenlijk ook weer een beetje een metafoor voor om bewoners van Slochten een beetje hard onder de riem te steken. We moeten het met z'n allen doen. We kunnen niet passief achterover gaan hangen en met onze handen over elkaar van het ja, moet allemaal maar gebeuren en wel gooit het allemaal down. Oh, mijn life love, mijn luidje bos. O hart van Slochten, ben je de klas. Mijn lieve lach, mijn luidje bos. O hart van Slochten, ben je de klas. Mijn lieve lach, mijn luidje bos. O hart van Slochten, ben je de klas. O mijn lieve lach, mijn luidje bos. Hart van Slochter, bin you de klus. Oh, hart van Slochter, bin you de klus. Oh, hart van Slochter, bin you de klus.